Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze eerste dag van 2020. Namens alle collega's bij Omroep Zeeland wens ik u een heel gelukkig en gezond nieuwjaar. Het nieuws in Zeeland van deze nieuwjaarsdag. Geen grote incidenten tijdens de jaarwisseling in Zeeland. Dat is de conclusie die de hulpdiensten trekken, politie en brandweer. De brandweer moest weliswaar vaker uitrukken dan vorig jaar, maar het ging vooral om kleine incidenten. Het is inderdaad een relatief rustige jaarwisseling geweest, ook als je kijkt naar het aantal incidenten. Dat fluctueert, je zou kunnen zeggen die zijn gelijk aan vorig jaar. En als je het heel precies wil weten, dan hadden wij vorig jaar 281 incidenten waarop wij ingezet hebben. En dat waren er nu 276. Er zijn 4 mensen aangehouden in verband met de jaarwisseling en vorig jaar waren dat er nog 5. Wat wij wel samen kunnen meegeven is dat het beeld relatief rustig is geweest in Zeeland. Maar ik denk dat het ook wel mede te danken is aan de grote inzet vooraf vanuit gemeenten, politie en OM. En ook tijdens de dag en de avond en nacht zelf. De brandweer had de handen vol aan kleine brandjes. Totaal moesten ze 89 keer uitrukken en dat is 10 keer meer dan vorig jaar. Het ging vooral om kleine brandjes, zoals in containers of prullenbakken. In Middelburg was er brand in een woning. Die werd veroorzaakt door vuurwerk. Er raakte niemand gewond. Zeker 16 mensen moesten zich laten behandelen aan verwondingen die ze opliepen bij het afsteken van vuurwerk. Bewoners en revaliderenden van zorgcentrum Het Gasthuis in Middelburg kregen een privé vuurwerkshow. En net ietsje eerder dan je misschien zou denken. Dit is eigenlijk het eerste jaar dat we zo vroeg vuurwerk hebben. Hè? Andere jaren is het meestal tegen de jaarwisseling. Maar nu is het hartstikke mooi. Leuk hoor. Ja. De meeste van onze cliënten zijn natuurlijk vaak moe aan het einde van de dag. En liggen meestal wel rond een uur of 10, 11 op bed, soms nog eerder. En nu waren ze nog net na het eten, na een maaltijd, zo tussen het naar bed gaan en koffie drinken. En waren ze nog redelijk fit en konden ze het ook allemaal goed zien en konden ze er ook goed van genieten. Mevrouw, wat vond u van het vuurwerk? Leuk, mooi. Wel kort, maar mooi. Echt genoten hoor. We nemen die mee en anderen mee. Vooral de mensen in de rolstoel. Dat is makkelijk. Op die manier hadden ze toch nog een jaarwisseling met vuurwerk en konden de ouderen bij tijds naar bed. Ook dit jaar doken er weer honderden mensen het Zeeuwse water in voor de traditionele nieuwjaarsduik. Zoals hier bij Breskens in de Westerschelde met amper 7 graden. Het is nu een beetje koud, maar het water was lekker. Hoort dit er een beetje bij zo op nieuwjaarsdag? Ja. Het hoort er wel bij, hè? Ja. Ja, we doen het al jaren. En het is echt, het jaar is pas begonnen als we fris begonnen zijn. Yes! I did it! Het was da! Es war super und es war mein zweites Mal und nächstes Jahr mache ich wieder mit. Hoe koud was het als je het op een schaal van 1 tot 10 moet beschrijven? 10. 8. Dat is toch wel heel koud. Ja. Gaan we naar je handdoek? Ja. Het is echt heel koud, ja. Maar wel heel leuk. Wel superleuk, ja. Met z'n allen erin zo rennen. Op welk moment had je er spijt van dat je mee ging doen? Ja, tot hier. En dan de adem... Ja, op het moment dat ik eigenlijk koude voeten kreeg, dus dacht ik, ik moet eruit. Vlissingen moet vechten om zijn koppositie te behouden bij de bouw van windmolenparken op zee. De Vlissingse wethouder John de Jonge waarschuwt dat Rotterdam die positie wil overnemen. Dat roepen ze bijna expliciet. Hè? Dus ze zeggen bijna, wij moeten nummer 1 worden. Ze hebben daar ook ruimte. De Tweede Maasvlakte die is ook voor de toekomst aangelegd. Dus voorlopig hebben ze ook ruimte om daar een aantal activiteiten te doen. Tekenend is volgens de Jonge dat in Rotterdam het feestelijk startschot was voor de bouw van de windmolenparken Borselen 1 tot en met 4 voor de Zeeuwse kust. Ik vond het een geweldige gebeurtenis natuurlijk dat gevierd werd door dat consortium, Blauwind. Dat is een combinatie van Shell, Eneco en Van Noord. Inderdaad het plaatsen van de eerste paal voor de windparken 1 tot en met 4 voor onze kust. En laat nou net die gebeurtenis in Rotterdam plaatsvinden.
was ik best wel een beetje chagrijnig over. Volgens De Jonge moeten Zeeuwse windmolenbedrijven beter samenwerken om opdrachten binnen te slepen. Het gaat niet alleen om de bouw, maar ook om het onderhoud van de windmolens, dat straks veel werk oplevert. Tegelijkertijd moeten we als Zeeland ook gewoon durven te positioneren in dat hele spel. Want op het gebied bijvoorbeeld van die offshore wind zijn wij gewoon de grootste haven en niet Rotterdam. En daar wordt heel Nederland beter mee als Vlissingen daar in het hele Noordzeegebied die positie in stand houdt. En wat mij betreft ook verder uitbouwt. De dichte mist van verderop in het land hadden wij niet, want er was genoeg wind om dat tegen te houden. En de temperatuur bleef 2 tot 4 graden boven nul. Dus er waren ook geen gladde wegen. Het vuurwerk kon doorgaan, al is een statief en een zelfontspanner wel handig, maar dit is zo ook een leuk plaatje. Het geeft wel rookoverlast en afval en dat moet dan weer worden opgeruimd in de bewolking en de nevel van vandaag. Al was het niet helemaal bewolkt, de zon probeerde er plaatselijk doorheen te komen en het lukte soms. Je zou dit makkelijk voor een volle maan kunnen aanzien, maar de eerste volle maan van dit jaar is pas op 10 januari. Vanavond en vannacht zijn er ook niet veel opklaringen, dus veelal is het bewolkt en een beetje nevelig, maar er blijft opnieuw wat wind over en het houdt echte mistvorming tegen. Minimum van 2 tot 0 graden. Overdag komt er een verandering, de wind neemt toe uit zuid tot zuidwest, later is er aan zee windkracht 6 en er is veel bewolking met soms een gaatje voor de zon. Vooral in de ochtend kan de zon even doorbreken. Het is wel droog en wat zachter met 6 à 7 graden. Vrijdag komt er wat regen aan, vooral in de middag waarschijnlijk. En daarbij staat een vrij krachtige, aan zee zonkrachtige zuidwestenwind, maar het wordt vrijdag wel 10 graden. En het eerste weekend van dit jaar geeft zaterdag enkele buien, maar ook wat zon. Zondag blijft droog met veel opklaringen. En het wordt in het weekend in de middag 7 à 8 graden. En tot zover deze eerste Zeeland Nu van 2020. Blijf kijken, want zometeen hebben we onder meer nog onze serie Nieuwe Zeeuwen. Een fijne avond en graag tot morgen.